Het Rosariumpark. Een van de plekken waar dealers rondlopen. En een plek waar volgens Gert en Sandra Bus ook minderjarigen aan drugs komen. Genoeg wiet Ja, maar wordt kijk, gerookt. weet je, als je volwassen bent, je moet het zelf weten. Maar aan kinderen verkoop je niet. Of de kleine kinderen proberen zelf nog te verkopen. En daarom een oproep op Facebook. De hele apotheek is verkrijgbaar wat we gehoord hebben. Dus dat varieert van, noem maar eens een dwarsstraat, coke, ecstasy, heroïne heb ik zelfs gehoord. Nou, sorry, maar ik moet ze zelf echt niet in mijn handen krijgen. Jullie hebben wel gelijk, hoor. Niet wel actie ondernomen. Ja, toch? Maar echt serieus houden, dat gaat echt te ver, hoor. Ja, het gaat wel. Meisjes van 12, 13. Hoe heeft u dat gehoord? Nou ja, ook via mijn stiefzoon. Het is dan niet mijn eigen zoon, maar zo voelt het wel. En die kwam een keertje thuis met rode oogjes. En ja, dan ga je natuurlijk doorvragen van heb je wat gebruikt en dan weet ik het wat allemaal. En ja, het is natuurlijk stoerdoenerij. En oh jongens, en één die heeft dan een contact. Maar we hebben ook met ze gepraat. Ze zijn gewoon zo bang voor represailles dat ze gewoon geen naam durven doen. Dus nou ja, dan maar op deze manier van hier moet wat aan gebeuren. Het is meer eigenlijk een beetje stoerdoenerij, weet ik ook wel zelf onder de jongeren. Weet je. Dat is meer van, we gaan een pilletje doen, weet je, stoer maar. Ja, en daar gaat het gewoon vaak bij in de fout, weet je. En dan komen ze bij een dealer aan en die verkoopt het gewoon. En die ziet zijn geld, weet je. En die ziet niet dat het jongere jongens zijn, weet je. Dat is ook zo. Het is een beetje spanning zoeken natuurlijk. Ja, spanning en alles, weet je. Dat is gewoon niet terug te draaien.